Op 3 oktober komt staatssecretaris Van Huffelen hier naartoe om Tula recht te doen. En om recht te doen aan iedereen die zich verzette tegen slavernij en de handel in mensenlevens. Maar alleen eerherstel is niet voldoende. U kleurt uw emancipatieproces met uw eigen penselen. Weet dat we u daarin steunen en dat u blijvend een beroep op ons mag doen. Alle activiteiten die u in het kader van het herdenkingsjaar slavernijverleden wilt organiseren, helpen ook. Ook in Nederland is er steeds meer aandacht voor onze rol in de transatlantische slavenhandel. Iedereen die het gesprek over vroeger aangaat, die voor de rechten van zichzelf opstaat, van zijn naasten of die van zijn voorouders, legt een steen in de rivier. Alice Juliana deed dat door de Sikinza, die hij in de jaren 50 verzamelde. Verhalen, folklore, muziek, afkomstig van mensen die kort voor of na 1863 zijn geboren. Mensen die de archieven induiken op zoek naar kleur in de droge zwarte letters op het witte papier. Ze veranderen de loop van de toekomst. Net als de mensen die anderen helpen verhalen te vertellen en te delen. Via Cas di Cultura, via Museo Tula en via het onderwijs. Want dit is wat ik hoop. Dat we de verhalen van vroeger in leven weten te houden. Dat ze ons helpen richting te geven aan het heden. Want we kunnen alleen samen naar de toekomst bewandelen. Als we ook samen recht doen aan alles wat er was.